dat vaker voorkomt in grote steden. Ik heb stage gedaan bij Peter van de Veire afgelopen najaar. En ik heb Peter gebeld en ik zei, voilà, ik wil iets met het radioverhaal gaan doen. En toen zei hij dat er een plekje vrij was gekomen bij M&M. Dus ik heb gesolliciteerd en we zaten daar in de grote Marconi-studio van de WRT. Er zaten 5 mensen voor mij, waaronder Rino Verreken, de grote baas van M&M. En op een bepaald moment vroeg Rino mij... Laurence, als je zelf mocht kiezen, waar staat je dan over 10 jaar? Wat is de grote droom van Laurence? En ik heb even getwijfeld om radiopresentatrice te antwoorden. Omdat ik ook wel wist dat het antwoord was dat hij graag wilde horen. Maar ik zag het niet. Ik zag het niet voor mij. Ik als radiopresentatrice. Dus ik heb heel stom, heel lullig. Ik weet niet. Geantwoord.